Ik kwam dus morgen terug van Hamburg. Dan zat een Chinees op het vliegtuig en ik vroeg natuurlijk van waar ze waren. Want je kunt die, en ik zei, ah, van China. En ze vroeg van welk land het ik was. En ik zeg tegen hem, Flanders. Dan zegt hij, Flanders, oh, it's the country of a city. Dan heb ik hem dus uitgelegd hoe het zit. Dat wij dus ja, twee belangrijke volkstammen hebben. Ik heb dat Duitsstalige maar niet uitgelegd. Met deze anekdote opent Vlaams parlementsvoorzitter Jan Peumans de persconferentie over de publicatie Vlaanderen in Europa en de wereld. Het boekje geeft een overzicht van de instrumenten die Vlaanderen op het internationale toneel heeft. Vlaanderen werkt al 25 jaar aan een zelfstandig buitenlands beleid. En dat werpt duidelijk zijn vruchten af, klinkt het bij Rick Daams, voorzitter van de commissie Buitenlands Beleid. Eigenlijk zijn we een stuk van de wereld dat begrijpt dat je... om tot een akkoord te komen is even in de schoenen van de tegenpartij moet gaan staan om te begrijpen hoe die de zaken bekijken. En dat maakt dat wij echt wel meesters zijn in het komen tot akkoorden op Europees, op internationaal niveau. Dat zie je ook in de topfuncties die we bezetten. Dus op die manier proberen Vlaanderen op de kaart te zetten en onze mening ook ja, mee te geven aan collega's op internationaal niveau is belangrijk. Want hoe je het draait of keert, we leven voor 80% van de export, dus we importeren onze welvaart. Het boekje is bestemd voor bezoekers van het Vlaams parlement uit binnen- en buitenland. En er zal ook een Engelstalige versie wereldwijd verspreid worden via de Vlaamse diplomaten en vertegenwoordigers in het buitenland. Ik denk, wie dit leest, zal moeten concluderen dat wij op gebied van alles wat met internationale politiek van Vlaanderen te maken heeft, dat er belangrijke stappen vooruitgezet zijn. En ik denk dat het van belang is dat die in de toekomst verder gezet worden. Hè. Dus... dat zal dan de volgende voorzitter van zowel de commissie, Rick, maar ik weet niet dat jij dat terug zei. Want ik ben hier toch niet meer. Misschien een beetje meer ambitie dan dat. Ja. Ja, waarom niet? Hè? The sky is the limit. Tja, en mijn voorzitter heeft gezegd dat we allemaal moeten aan jullie, de pers, zeggen dat we boordevol ambitie zijn. Bij voilà, ik ben boordevol ambitie. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter. En bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.